We hebben dus de kalfjes op stro zitten. En daarnaast hadden wij een zorgboerderij en een vakantiewoning. En dat is gewoon een hele mooie combinatie voor de veehouderij. Ik vind gewoon dat dieren veel plaats en veel ruimte moeten hebben en eigenlijk overal kunnen spelen. En ja goed, dan is stro eigenlijk het mooiste concept wat er is volgens mij. Ik vind gewoon dat een dier alle ruimte en plaats moet hebben. En de tijd dat hij zeg maar, leeft, dat hij ook een goed welzijnsaspect heeft. Dit is onze voerrobot en hij voert 7 keer per dag onze kalveren. Altijd vers en altijd schoon. Wij maken dus strokalfsvleespakketten en dat houdt eigenlijk in, wij vermarkten het concept omdat ze op stro lopen op een bijzondere manier. En aangezien wij daar een van de enigen zijn in Nederland die dat eigenlijk doen, is dat gewoon een heel mooi ding. Dit zijn onze vleespakketten, hier zit het vlees in, mooi verpakt, vacuüm verpakt, alles in 2 stukjes verdeeld. Dan kun je mooi de vriezer in doen. Strokalfsvlees.